Partners van Culinaire Live zijn Schmid Zeevis, Alsace Smaakexperience.com, Banketbakkerij Lamers, Brood- en Banketbakkerij Fleuren, Passie voor Vis, Restaurant Aubergine, Rooswinkel, De Boza, Van Berkem Sittard, Van Vollegrond, Marcel Jansen Groenteteelt en Smit en Dorlas Koffiebranders. Welkom terug bij Navenant Culinaire Live en gezeten. Ik zit al met heerlijke wien en ik zit niet alleen. Bij me zit Peter van Soen van Wijnhandel van Berkem met Sittard en Miranda Bennekes zit naast me. Jongste vinologe van Nederland mogen we zeggen. Ja. En natuurlijk mijn trouwe steun en toeverlaten Hein Schumann, want ja, zonder jou durf ik geen wijnonderwerp aan te snijden natuurlijk. Hè? Dat begrijp je wel hè? Durf je wel, dat kun je ook wel. Ja, er zit groeien hè? Er zit groeien hè? Je oefent goed thuis, dat merk ik wel. Ja, dat klopt. Dat kan ik niet ontkennen. Waarom deze wijn? Ik begin even bij jou. Ja, deze wijn hebben we wel te danken aan Peter, maar het is een Pinot Gris. Maar het is geen standaard Pinot Gris. Hij is wat complexer en heel aromatisch, maar hij is niet zoet. En hij haalde vooral in het hoofdgerecht wat we vanavond hadden weer de mooie zuurgraad omhoog. Dus daarom deze Pinot Gris. Ervaar je dat dan zelf ook zo? Als je die keuzes aan het maken bent, denk ik van, moet die wijn? Ja, Pinot Gris kan je in heel veel verschillende soorten krijgen. Als je bijvoorbeeld aan Italië denkt, dan hebben we het niet over Pinot Gris, maar hebben we het over Pinot Grigio. In Italië krijg je een hele mooie frisse wijn, heel veel zuren, die heel fris overkomt. In de Elzas, daar krijgt die Pinot Gris veel meer weelderigheid en veel meer pracht krijgt hij in de smaak. En daarom is het ook een uitstekende wijn om te combineren met gastronomische gerechten. Zoals vandaag hebben we hem bij een hoofdgerecht, bij vlees hebben we hem geschonken. En een witte wijn bij vlees is niet het eerste wat in je opkomt. Maar deze die kon er wel aan vanwege de kracht die hij had. Maar Peter, je zegt net Pinot Grigio, Italië. Dus Italië kent geen Pinot Gris, dat is alleen Pinot Grigio? Het is een druivensoort. Ah, dat is een Pinot Gris. Ja, oké. Hetzelfde druivenras. Ja. In Frankrijk is het Pinot Gris, in Duitsland weer Grauburgunder. En in Italië is het Pinot Grigio. Het is allemaal hetzelfde druivenras, maar per land heet het druivenras anders. En ook door de klimaatverschillen en terroirverschillen en visies van wijnmakers krijg je een andere wijn. Ja. En wat is jouw voorkeur voor wijnen altijd? Ja, daar is geen touw aan vast te knopen. Het gaat echt puur om welke gelegenheid en wat het seizoen is, met wie je bent. Ja, ik heb geen favoriet wijnland of druivenras, maar als je naar Italië kijkt, die verbouwen de druiven op het noorden van Italië op hogere hoogte, waardoor je al automatisch een frissere wijn krijgt dan de Pinot Gris in de Elzas. Ja. En Hein, wat is jouw oordeel? Want jij bent de meester, hè? Nou, in combinatie met de mensen die het aan moeten leveren. Het gaat erom, als je dus met zo'n moeilijk gerecht zit als vandaag. Je hebt een vleesgerecht en je hebt asperges. Als je een asperges neemt, zeg je een witte wijn. Vlees, meestal rood. Dan is Pinot Gris toch een ideale combinatie die ertussenin aan beide kanten kan voldoen. De romigheid in de saus past goed bij de Pinot Gris. Die heeft een heel mooi zuurtje. Let maar op je speeksel, je gaat kwijlen. Past goed bij die asperges. Dus in die combinatie van vlees, groente en wijn is dit wel een goede keuze van Peter. Ja. Peter, ik ga nog heel terug naar jou. Is die tijd een beetje voorbij dat vroeger was het rood vlees, rode wijn. Is die tijd, dat is wel een beetje achterhaald, hè? Er wordt toch steeds meer witte wijn, maar er wordt witte wijn gedronken bij rood vlees, hè? Nou, er wordt steeds meer geëxperimenteerd met wijn. En dat komt ook omdat er steeds meer verschillende soorten wijn komen. En er is nog een aspect. In heel veel gebieden gaan ze ook anders met wijn om. Dus vroeger werd één bepaalde wijn gemaakt. Maar tegenwoordig richten ze zich toch ook op andere types. Als je bijvoorbeeld naar Duitsland gaat kijken. Ja. Er werd vroeger alleen maar zoete wijn gemaakt. Of bijna alleen maar zoete wijn gemaakt. En dan maken ze tegenwoordig hele mooie, frisse, hartstikke droge wijnen. Waardoor je een hele andere perceptie krijgt. Waardoor die wijnen van Duitsland ook heel anders bij gerechten passen. Zo is het in de Elzas precies hetzelfde. Elzasser wijnen zijn een heel klein beetje zoeter geworden. Hebben wat meer molligheid gekregen. En waar komt dat nu weer heel goed bij tot uitdrukking? Bij Aziatische gerechten. Dus ook heel veel Elzasser wijnen worden tegenwoordig naar China en naar Japan verscheept en worden daar genuttigd. Okay. Waar ligt dat nou aan? Tot in één keer, vroeger was het dan alleen maar zoete wijnen en in één keer worden dat toch andere, bijvoorbeeld droge wijnen, zoals Peter net aangeeft. Waar ligt dat dan aan? Verandert daar?
verandert niks. Het ligt een beetje aan onze importeurs. Dat is maar precies dezelfde druivenrassen net vroeger. Je krijgt hier soms een mode. Vroeger dronken we hier zoet, dat was het Graaf Superieur en iets. Elders was voor ons minder bekend. We dronken meer Duitse wijn, dat was dichter bij huis. Dus er is niks veranderd. Het ligt gewoon aan de importeurs. En omdat de wijn nou een breder aandacht krijgt, de mensen gaan zich meer interesseren, er komt meer voorlichting. Nou gaan we ontdekken dat er meer is dan vroeger. Dus er is niks veranderd. Wij zijn we gaan nog een klein beetje in de pas lopen. Want dat moeten wij Nederlanders nog leren in de wijn. Ja. Maar kom ik nog heel even terug bij jou, Miranda. Je bent jongste vinoloog. Hoe kom je er nou bij om op zo'n jonge leeftijd dat te willen worden? Het is niet iets wat ik van huis uit heb meegekregen. Ik kwam op best wel jonge leeftijd als gastvrouw te werken in diverse restaurants en ook uiteindelijk in sterrenzaken. En toen kreeg je wel eens restjes Mouton Rothschild te proeven bijvoorbeeld. Ja. En toen is wel echt mijn passie voor wijn gaan creëren. Toen proefde ik het verschil tussen huiswijn en een Grand Cru en wat oude wijnstokken met een wijn doet. Dus als je een wijnstok kort snoeit en in plaats van daarna een gewone studie ben ik gewoon de wijnacademie gaan doen. En dat is nu zo'n uit de hand gelopen hobby. Ja, dat mooi. Ik nu. Ja, dat is fantastisch. Hoe kijken jullie daarna dat zo'n jonge dame zo in die wijn verdrinkt, zullen we maar zeggen? Daar zijn we alleen maar blij mee, want ik ben bij de oprichting van de wijnacademie ben ik er geweest. Ik heb jarenlang de examenvragen gemaakt. Ik weet waar ik over praat. En wij zoeken jonge, enthousiaste mensen die zich daarin willen verdiepen. Want het is het mooiste product waar je in kunt uitleven, waar je kunt, zeker het proefondervindelijke, dat je tijdens het huiswerk nog kunt genieten. En welk vak maak je dan mee? Ja, fantastisch. Ik ben het er helemaal bij mee muziek. Nou, ik zou zeggen gezondheid op de wijn. Gezondheid op de wijn. Sinfonia, un pizzico d'amore di follia, la notte ancora troppo giovane e la luna nascerà. Inmiddels zijn we aangekomen bij het dessert en dat is deze keer niet verzorgd door onze patroon cuisinier Paul Pollux, maar door banketbakkerie Lamers. Wim en Toffel Jos Lamers, hartelijk welkom. En Rick, leerling banketbakker zo moet ik zeggen. Hè? Ja, maar wel al einde met succes of nee? Jazeker. Vertel, wat heb je gewonnen? Ik heb vorig jaar bij B&M een wedstrijd meegedaan. En die waren op zoek naar het talent van Nederland in banketbakken. Ja. En ja, zo ben ik dus door alle rondes gekomen. En uiteindelijk het succes, waar ik de beste banketbakker van Nederland. Ja, wat heb je gemaakt voor ze mee? Wat was het product wat ze mee won? De finale opdracht, waar ik nog met een jongen over. Toen hebben we een broedstaart gemaakt. En daar had ik sokkerwerk op gemaakt. Een soort van Tijn der Liefde. Ja. Ja, een combinatie tussen moderne en klassieke broedstaart. Ja, dat spatte er toch wel erg af. Ja, fantastisch. Ja, te gek. Ja, dat is de cruise. Dat is een leerling is in werk bij dich. Maar prijzen winnen is bij je ook iets wat ook natuurlijk al dukker gebeurd is, moeten we zeggen. Hè? Dat heeft eigenlijk een beetje te maken met dat we ook veel leerlingen in dienst hebben die altijd weer een uitdaging zoeken. En ik zelf ook weer erin. En dat voedt elkaar eigenlijk van beide kanten. En ik ben altijd weer op zoek naar, ook ik, naar nieuwe uitdagingen. Ja, en dan als je dan een jonge gasten bezig hebt, die moedigen dat alleen maar aan. Dus, En wat heb je nu voor ons gemaakt? Of wat heb je nu voor ons gemaakt? Nou, Rick kan goed vertellen over de macaron de Paris. Oké. Dit is een Macaron de Paris. Ja, dat is deze de paase. Ja. Ja. Dat is in de volksmond een soort schuimke. Maar in Frankrijk, dat is heel luxe staat. Heel lastig om te maken. Waarom is dat lastig om te maken? Dat komt heel precies. De schoen, dat is eiwit. Dat is met handelingen, met spatelen. Ja. Om dat eronder te krijgen. Dat komt heel precies. Of ze het te vaak dus, of te lang, of te kort, of te hard. Dus gewoon een moeilijk product te maken. En dus vandaag de jour de macarons vandaag. Oké. Dus er zit een dieper liggende ree. Dat is wel mooi. En dan is het volgende, er zit natuurlijk ook een dieper liggende ree, want dat is eigenlijk een Floriadebeurt. Ja. Dat is, En wat is dat? Dus vorig jaar hebben we de Floriade in de wedstrijd uitgeschreven. En toen zochten ze een Floriade fly. Toen moesten de bakkers uit de regio allemaal een fly insturen. En bij mij viel dat kwartje eigenlijk meteen wat dat moest weren. Dat moest vol met fruit, dat moest vol met groente. En dat is het uiteindelijk ook geworden. Dus een hartstikke mooie combinatie van fruit en groente en zoet.
Er zit paprika en tomaat in. En dat, zit dat in de... Dat zit onder het fruit en de banketbakkersroom. Ja, zit dat, dit is hem geworden. Dat is hem geworden, ja. Kijk, wat gaat er nog speciaal iets mee gebeuren dan tijdens de Floriade? Nou, op de Floriade zelf niet, want dat is door Sodexo allemaal afgekaart. Maar we verzorgen wel de vergaderingsjes om de Floriade heen, die komen dan weer bij ons terecht. Ja, mooi. Ja. En ik blijf even dik, want dit is het trots van nog banketbakkerie. Ja. Als ze door de parade in Venlo loopt, de kindst er niet aan voorbij op zaterdagstijd. De oude meneer Lamers, die staat in gans in uniform, staat door roomboter en wortels te bakken. Dat is toch wel echt... Ja. Dat een heel bijzonder ding, hè? Ja, dat vindt hij ook nog steeds heel erg leuk. We zetten hem alles klaar en hij staat dat er inderdaad vol trots ook nog steeds te verkopen met zijn broodje erbij. En hij is inmiddels 78. Ja. Maar hij geniet er echt van. Maar als dat niet doorgaat, want we moeten achter de klissen moeten we de juiste spuitzak klaarleggen. Ja. Het juiste krabbertje moet klaarleggen. Ja. Als dat er niet is, dan ga je dit feest niet door. Ja. En je heet zelfs ooit een keer de koningin in de rol. Ja, dat is alweer een tijdje geleden. Ja, dat raakt hem ook niet goed geprobeerd natuurlijk. Ja, maar dat is wel leuk. Ja, dat heeft inderdaad gedaan. Ja, dat is fantastisch. Hey, en dan geef ik tegen hier voor deze laatste. Dat is wat heel speciaals. Vertel. Dat is een blote bonbon. Een blote bonbon? Ja. Vertel. Dat wit is in een ganache. Ja. En een lekkere vanille ganache. Ja. En daar zit een vluchtje peper in. Ja. Net om met een accentje te geven. En daarop zit een lekkere aardbeienkremeu. Oké, en dat chocolade er zo halve meer gedraaid. Ja. Dus is het mee, dit is normaal de inhoud. Ja. Zul ik bij in een bonbon zetten en dan heb ik een open bonbon. Dat geeft een zoet bloed eigenlijk. Ja, mooi. Ja, het ziet er geweldig goed. En de mensen hier zien het geneten en wij gaan er ook van geneten hier. Hartelijk. Mare quante bello, spira tanto sentimento, come il tuo suave accento, che me desto fa sognare. Senti come lieve sale dei giardini odor aranci, un profumo non vaguale per chi palpita d'amor. E tu adizio parto addio, t'allontani dal mio cuore, questa terra dell'amore, hai la forza di lasciare, ma non mi lasciar, non darmi più il tormento, torna sul lieto, fammi campare. Adizio parto addio, t'allontani dal mio cuore, questa terra
lasciar, ma non mi lasciar, non darmi più il tormento, torna Sorrento, a me Inmiddels zien we aangekomen bij echt het laatste deel van Navenant Culinair Live. En je ziet hier al 3 gespannen gezichten. Want zij willen heel graag weten, ja, hij begint wat te lachen. Maar spanning zit erin, want je wil natuurlijk weten, wie gaat nou door? Welke 2 koks hebben het gerecht gemaakt wat u het podium heeft gegeven om verder te komen in deze battle? De beste leerlingkok van Limburg. De jury heeft gesproken en de zaal heeft een mening. De mening van de zaal, die werd Jan Hol. Jan, welke leerlingkok moet verder in deze battle? Ja, en dat bedoel ik alleen maar voor de winnaar van de publiekkeuze. Ik vind het zelf een beetje moeilijk, omdat op de eerste plaats heb ik zelf een andere keus gemaakt. Waarom weet ik niet. Misschien dat ik te veel en te snel gegeten heb, dat ik misschien wat minder goed geproefd heb. Maar het is unaniem, dat meen ik echt. Het is echt overdadend dat we dan zo'n keuze gemaakt hebben van de publiek. En dan moesten we normaal gesproken altijd heel lang wachten. Zo heb ik dat bij die tv-programma's gezien. Maar dat doen we in dit verband maar niet. Teun van Nuland, van Brine van der Maas, is van het publiek de beste gekozen. Oh. Ja. Dan weet ik niet in het 1 of 2 of 3 is van het bordje. Wat zegt dat? Nummer 2. Nummer 2. Ja. Nummer 2 van het bordje. Ja. Inmiddels. Ja. Dan helpt in dat we nog 1 plaats te vergeven hebben. En dat is de keuze van de vakjury. Waar heb je op gelet? We hebben gelet op detail. Hebben we dit al verteld straks? Ja, maar we... Paulus. Ja, we hebben gelet op detail. Op aandacht. Op hoeveel creativiteit dat erin ligt. Ja. En we vonden gewoon dat er echt goed sprong. Met het bordje wat we weer hebben gekozen. Ja, zeker. En wat heb je gekozen? Wat was voor ons het gerecht? Want je zegt, dat was gewoon voor ons het beste gerecht van die 3. Wie harder dat is om te moeten zeggen. En dat iedere leerlingkok duidt gewoon uitstekend zijn best. Maar dat was gewoon in de winnaar. Ja, precies. Dat is ook gewoon de moeilijkheid. Omdat het gewoon alle 3... Het is gewoon hartstikke leuk en die jongens zitten allemaal, die hebben allemaal het best gedaan. Dus dan is er nooit zoiets van, 1, 2, 3. Het is ook maar zo dicht bij elkaar. Dat is gewoon moeilijk. Maar Margot zal zeggen weer dan bij ons nummer 1 was. We hebben de passie erin gevuld. We hebben de passie bij alle 3 erin gevuld. We vinden helemaal knap wat de jongens hebben gedaan. En bij deze, Rob, Dikbus van ons nummer 1. En dan wil ik toch heel even vragen, en het meen ik echt oprecht. Hier stond 3 leerlingkoks en je hebt alle 3 die muziek geproefd. Het zien alle 3 toptalenten. Toekomst voor de culinaire zekerheid van Limburg. Ik wil hier een heel goed applaus voor alle 3 deze leerlingkoks. Bravo! Jan, het is toch ook een lees lamsvlees bij de asperges? Ja, uiteraard. Dat is de combinatie op een of andere manier, hè? Ja, vroeger niet, hè. Dan was het liver, ja. Bij de asperges. Maar ik vind dit ook prachtig. Ja. Er zit een hoge kwaliteit aan. Ik vond het ook bijzonder lekker. Ja. En vooral in deze tijd nog, hè. Jazeker. Leuk dat we weer 2 nieuwe talenten door hebben. Ja, dat is toch geweldig. Maar als ze toch de gerechten waren toch 3 talenten, hè? Ja, dat is altijd vervelend, hè, dat er altijd één aanvalt. Dat is verschrikkelijk eigenlijk. Hè. Ja, dat duurt bij je leven. De teleurstelling van de jongens is ook erg, vind ik, als ze dat zo is. Dat duurt bij je leven, hè. Ja, dat is wel. Het moet ook tegen tegenslagen kunnen succesvol te kunnen zien, hè. Ja, dit was weer een uitzending van Navenant Culinair Live. Ik hoop dat je ervan genoten hebt. Wij hebben dat in ieder geval zeker. En heel geer, tot de volgende keer bij Navenant Culinair Live. Bye bye. Proost. Proost, Jan.
Partners van Culinair Live zijn Schmid Zeevis, Alsace Smaakexperience.com, Banketbakkerij Lamers, Brood- en Banketbakkerij Fleuren, Passie voor Vis, Restaurant Aubergine, Rooswinkel, De Boza, Van Berkem Sittard, Van Vollegrond, Marcel Jansen Groenteteelt en Smit en Doorlas Koffiebranders.